Rising Star, Pieter en Renze Janko. En ze hebben geen zin om te komen. En daar staan ik nog een paar hiersten. Die ben we net van huis. Uniek en wonder. Goed zo. Sally. Je nou gewoon even de andere kant op. Deze Glendy. Nou had het juist best wel erg geregend. Dus dan heb ik daar maar weer een tredje spand. Want daarachter is het best wel wierd. Maar ik denk, ik wil ze er toch uit hebben. Is er lekker eten. Sally. Glendy en Daisy. Hey. Hoi. Nog net. Spidey en Bjarni. Sally. Uniek. Rijntje. En Wonder. En ik ben hier. En er zit een pony om me. Hé, Spidey? Ja. Ik vind dit wel heel mooi om te zien dat Wonder er hele tijd bij Beppe Uniek stiert. Spidey biedt hem in voet.
deze dan? Dan is die hier even. Ja. Klaar? Maar dat is wel heel snel. Ik wil dat ik zo snel ga. Zo, je bent nog wel meer. Zo. Zo, die is lekker zacht. Dat vind je wel leuk. Ja. Nou, hey, let eens even zien. Dat kent toch nooit? Nou, deze dan. Deze is nog zachter. Dit is voor je snuit. Hier. Ja, doe die maar net. Dat is net handig. Ja. Nee, kom je maar. Kom, mag je optillen? Ja. Oké, dan moet je hier even voor me staan. Draaien. 1, 2, 3. Hoppa. Dit handig. Zo. Ik nog maar eentje op. Eentje op. Zo? Ja. Oké. Klaar. Nou, super. Dit is Rai, maar Glendy. En hier is Rai met de stut bezig. Met Daisy. En daar hebben we Woender. En Rijntje. Hey Woender. Oké, dat zijn we beide. En dan was ik nog ietsje om Oh ja. te zingen. Kijk, een mammy. Ik ben de raast waar. Nee. Ja. Maar bij deze roze. Rijntje wil naar binnen. Ik wil naar binnen. Ja, we gaan zo daar hinder zijn binnen zetten. Dan gaan wij ook naar binnen. Oepsie. Wat doe je? Woender, Sally, kom maar. Rijntje, Uniek. Rijntje. Ik heb deze nog drukker maar zien. Kom zo weer, oké? Of helft mij. Uh-oh. Ja, gaan we zo heen. Ho. Ho, ho. Ho. Je zo op het strieën? Nee. Wat was het dan? Maar ik ben al de hindernis erin zetten. Nee, ik wil de boxen van die sticht aan. Dan kun je mij helpen. Kom maar. Hou eens mijn hand bij het. Hoe je boxen? Maar zal ik dit steeds in de verkeerde? Is dat Sally of is... Sally en Woender. Ja. En nu is dat in de verkeerde box. Ja. Oh. Ja.
Uniek zit in de verkeerde box. En die zit Zeg maar, zo even hier staan. Nog eens even goed. Ja? Doe zo daar even, oké? Ja. Jongens, jongens, jongens. Kom maar, Woender. Let Uniekje maar. Even die erin. Doe maar, ga je hem daar maar in. Goed zo. Was Tom dicht dan? Kom maar. Nou, ga dicht. dicht waar. Het is dicht waar. Goed zo. Kom, Rijntje. Goed zo. Was Tom dicht dan? Snel, anders giet ze eruit. Zit hij goed dicht? Ja. Uniek is verliefd op Jannie. Hey Spidey. Sally. Ik vind Sally dus hoe de reg een beetje te mager. Zo. En ze zorgt wel heel goed voor haar vallen. Die ziet er best genoeg uit. En ik jou had dus slobber.